De Hoge Nood-app, heb je daar wel eens van jet? Ik had er nog nooit van gehad. Het is compleet onbekend. Moet het in de kranten staan of zo? Of ik zou het net weten. De gemeente Tjitjaakstra-deel zet hem in om zo volle mogelijk iepenstelde huisjes onder de aandacht te brengen van de beziekers aan alle dwarpen. Dit doen ze in gearwerking met de Hoge Nood-app. Volle mensen is het wel is net zo slim. Hè? Die kunnen gewoon naar het dorp in de stad gaan om zich net zorgen te maken om, of ze wel of net uit het toilet moeten. Maar heel veel dat is een grote part van de bevolking had er wel wat moeilijkheden mee. En mensen met darm- en blaasproblemen. En die Hoge Nood-app die maakt het heel goed zichtbaar waar je naar de toilet kunnen. Want we willen natuurlijk echt een hele gastvrije gemeente wezen voor onze eigen inwoners, maar ook voor de mensen van buiten. Dus als je hier als toerist komen, dan is het heel goed om te weten van waar kun je naar je toilet. Ja, wat moet je zo nou en dan. Ik denk dat het van heel veel mensen heel handig is. Want dan wordt het al even wat minder. Dus dan weet je van tevoren waar je heen kunnen. Soms dan ben je in de gelegenheid te denken, blender, ik heb misschien thuis wel even gaan kennen, want nu heb ik toch wel een beetje druk ergens. En ja, dan moet je zorgen dat je ergens te plak kennen. De gemeente had een brief gestuurd naar alle partijen die haar nog net aanmeld hebben bij de app, maar de vraag om dat echt te doen. In uw gemeente binnen nou tredje aanmeld. En die ben wel aardig gespreiden, want een beetje de richtlijn van de Maag-Darm-Levenstichting is elke 500 meter moet er een plakje wezen. Dat binnen bedrijven, dat binnen benzinestations, tankstations, horecagelegenheden. Maar uw gemeente doet dat ook mee. Dus mensen die naar het toilet moeten, die kunnen ook bij het gemeentehuis aan de Raadhuisweg terecht. We vinden het heel belangrijk op een gegeven moment dat mensen hier lekker boodschappen doen kunnen. En dat men op een gegeven moment naar de wc moet, dan moet er een plak wezen. Daarom is ons toilet vrij toegankelijk. Je hoeft er net voor te betalen. Hij is klein, hij is netjes. Hij wordt elke dag goed schoonmaken wat dat gaat. En we hopen dat onze klanten dan zich thuis veel in onze winkel. En het gebruik van een toilet is ook nog geregeld bij de Verenigde Naties. Is het onder de rechten van de mens. Dus ik vind gewoon dat iedereen die in de dienstverlening handelsverkeer verricht, dat die gewoon een toiletvoorziening beschikbaar hebben. Volgens mij in Burgum is het wel goed te regelen. In Oorendorpen kinderen nog wel wat bedrijven bij. Dus we hopen dat na deze actie meer bedrijven zich aanmelden voor deze app. Het is wel mooi om het te weten, maar ik denk toch wel dat ik een rek me hoor, want ik doe jullie houden net en al. Jullie houden mijn ding doen en dan een huis. Zo. En dan thuis naar de wc. Thuis naar de wc.